Hoe heet het instrument wat u heeft? हारमोनियम खुदकुशी अरे बकड़वन सब धनवाना खा के मर गए हैं Ja. गधा बन के भरे Heel leuk publiek en het was heel leuk. Ik had eigenlijk niet verwacht dat het zo druk zou worden. Tijdens het festival Bollywood in Sjaarloos, op 3 juni gehouden in LCC de Larenkamp, waanden we ons even in India en genoten we van de Hindoestaanse cultuur.